Wat is het eigenlijk, high definition, full HD, full high definition? Hoe moet je daarmee? Het zegt iets over de resolutie, resolutie, aantal pixels waarmee gefilmd wordt. De breedte en de hoogte. En full HD betekent gewoon 1920 pixels in deze richting en 1080, moet ik het goed zeggen, 1080 in deze richting. Heel veel moderne camera's hebben dat al. Kan zijn dat een telefoon dat niet heeft, hoewel het ook steeds meer zo is. En dat is gewoon een vast gegeven voor een telefoon. Bij camera's kan het soms nog wel eens ingesteld worden qua hoogte. Heel hoog qua resolutie of wat lager. En als het nou zo is dat je geen full HD hebt, is er niks aan de hand. Dan hoef je nou niet meteen naar de winkel te gaan rennen omdat je geen full HD hebt. So what? Voor online gebruik, marketingvideo's voor online gebruik, zoals de meesten zullen doen, is full HD niet per se nodig. Het is wat anders als je op een heel groot scherm gaat beameren. Dat hangt van de beamer af ook, wat de kwaliteit van de beamer is. Als je een camera hebt of een telefoon die je filmt in een resolutie van 720 verticaal en 1080 horizontaal, zit je net één treetje onder full HD, is dat nog steeds hartstikke prima. Helemaal goed. Vooral zo laat. Die 720p, die P staat weer voor iets anders. Die neemt hele beelden op per seconde, maar dat is een ander verhaal. Als je dan nog ver onder zit, bijvoorbeeld als je in je, misschien heb je nog wel een gebruiksaanwijzing van je camera of telefoon, of kun je het googlen, type nummer en merk even invullen. En dan kom je erachter dat die een SVGA of een VGA resolutie heeft. Nou, die getallen zijn nog lager. Dat begint al een beetje te knijpen voor de kwaliteit. Want de scherpte, het gaat ten koste van de scherpte en al zeker op grote beeldschermen. Die worden tegenwoordig allemaal steeds groter. Dus dan kan ik me voorstellen dat je misschien overweegt om naar een winkel te rennen. Zeker als je niet zo tevreden bent over de kwaliteit van je camera zoals die tot nu toe toont. Dus full HD, full high definition, ja. Is het nodig? Nee. Treedje eronder is ook goed. Daaronder wordt het een klein beetje penibeler. Helemaal daaronder. SVGA, VGA. Succes.